ik zo dan wel eens, nee, jakkes, laat die maar onder de tegels liggen. Ja. En dat je denkt aan drege gevoelens zoals verdriet, angst of schaamte. Ik onder de tegels, ik onder de tegels, heel in veel de groenstapje, dat spul. Maar kijk, die dingen, die zijn wel heel belangrijk. Oh. En daar komen we weer achter, want in deze jeugdopera Benno, dat is een productie van Pier 21, Casco en Maanlanders, vertelt en zongt de geweldige mezzosopraan en actrice Elea Bekkers over hoe wichtig die bisjes en die gevoelens binnen. Wat mooi dat de beste, Elea, dus is hier al mooi bij zo'n tafel. En kist u eens wat meer vertellen over, waar bist u en wat dochst u? Ja, je hebt het al prachtig samengevat. Ik ben Elea Bekkers. Ik ben dus operazangeres en actrice. En ik speel op dit moment in de jeugdopera Benno. Een jeugdopera over de wonderenwereld van de bodemdieren. En inderdaad, het gaat over een slak, over bodemdieren en over menselijke gevoelens die we ook misschien vies of eng of gek vinden, maar die net zo belangrijk zijn als de blije, verbindende gevoelens. Ja, want dat is iets wat we als mees wel eens een beetje voortrouwen willen. Maar hoe maakt je hem nou steeds maar in die voorstelling die verbinding tussen die slak en dat is dus een boaienbist en die boaiengevoelens? Nou, in de voorstelling speel ik Mona, een tienermeisje in een gezin wat uit elkaar aan het vallen is. En zij en haar broer gaan er op heel verschillende manieren mee om. Haar broer wordt agressief en gaat spijbelen en rebelse dingen doen. En zij keert eigenlijk juist helemaal in zichzelf terug. En zij vindt een slakje in de tuin en daar gaat ze allemaal dingen over lezen. En dat houdt ze als huisdier. En ze raakt helemaal geobsedeerd door die slak. En die broer wordt jaloers en die doet dan iets heel ergs met die slak. En natuurlijk krijgen ze daar slaande ruzie over. En omdat ze die hele erge ruzie hebben, spreken ze eindelijk uit wat ze eigenlijk voelen bij die ruzie van die ouders. En dat brengt hun dan dichter tot elkaar. En dan kunnen ze ook uitspreken wat ze eigenlijk nodig hebben van elkaar. Want dat is soms heel lastig, hè? Dat is het. Soms weet je het zelf net hier zo goed wat je nodig hebt. En dan is soms een katalysator iets wat je erg vindt, zoals die slak. Maar dat zit eigenlijk dus van hele oren dingen. Ja, hey, en we gaan een lietsfragmentje uit de trailer. Dan jaren we die een beetje vertellen over wat er in de voorstelling zit. En jaren we die ook even jong. Dus misschien is dat wel leuk van het sfeer even. Slakken trekken zich terug als ze bang zijn. Ik ben bang. Ik ben bang dat de ruzie nooit meer stopt. Sorry. Sorry. Kijk nou, jouw oogjes. Kijk nou, jouw lijf. Geen botten, geen bonken. Zacht, grijs, slijm. Kijk nou, dat huisje. Het bonken verdwijnt. Mijn woede wordt week als ik naar jou kijk. Ja, mooi. Wat ik hier zei, dat is het eigenlijk heel tagonkelijk jongst. Hè? Dat het goed verstaanbaar is en dat het tussen spreekstem en zangstem net eerst een heel groot verschil zit. Is dat oors als het orenwerk was normaal, dochst? Nou, het is ook het stukje wat jullie nu hebben laten horen is heel mild. Er zitten echt wel explosies in waarin er echt operagezang klinkt en heftige emoties. Maar dat had dan ook een reden, denk ik, altijd heel Zeker. heftig wordt. En het heeft natuurlijk altijd een reden, maar het is echt op de momenten dat zij ziet wat haar broer heeft gedaan, dan schreeuwt ze zijn naam uit en dat is dan echt een operazang. Maar inderdaad, het is een toegankelijke voorstelling. Hij is ook gemaakt voor in de klas, voor groep 5, 6, 7, 8. Hij is ook echt leuk voor ouderen, kinderen en volwassenen. Want we nemen de kinderen echt serieus in de muziek en in het thema. Maar het is wel de eerste kindervoorstelling die ik speel. Ja, want wat dorst verdere soort? Ik begreep dat toch wel wat oors weer. Klopt. Wat dramatischer. Vaak wel. Ik ben gespecialiseerd in hedendaagse opera. En wat is hedendaags? Dat betekent in dit geval dat de componisten nog leven. En dat ze op dit moment die opera schrijven. En dat ik daar met hun over in gesprek kan. Wat ze nou bedoelen. Dat vind ik superleuk. Dat ik echt hun interpretatie kan doen. Ik weet niet wat Mozart bedoelde, behalve wat hij opschreef. Maar ik weet
wel wat Annemaatje Leemreis bedoelt. Want dat zegt ze aan de telefoon. Ja, leuk is dat contact dan inderdaad. Ja. Want het is een opera voor jongeren dus, voor BN. Ja. Die hebben nog geen vooroordeel. Wij denken, misschien wel opera, jeetje, dat is voor oude mensen. Verneemt dat ook, want hij heeft hem natuurlijk al een pikken spelen. En waarom stel je hier nou zist is omdat het hier een bier wordt, hè? Dat is eigenlijk de oorlog die alle BN uit nou zien. Verneemt dat die band dat nou denken, oké, leuk, opera? Of vinden ze het nog steeds wat raar? Als het in de klas spelen, dan krijgen de kinderen van tevoren een filmpje te zien. Wat is opera nou eigenlijk? En dan zing ik ook een paar van de klassieke opera's. Weet je wel, het stuk uit het Zauberflöte, het stuk uit Rusalka. Dus dan hebben ze een beetje een beeld. En je ziet vaak dat in de eerste paar seconden, als ik voor het eerst zing, dat ze echt, wow, er komt heel veel geluid. Ja. Maar binnen 10 seconden zijn ze dat vergeten. Want dan zitten ze in het verhaal. En Mona, die is net als ik, die heeft allemaal gevoelens. En ja, daar zingt ze over. Krijg je ook wel eens wat waarom van BN? Die zo'n skiering of ruzie tussen ouders. Ja, dat gebeurt natuurlijk een heel soort. Krijg je dat waarom? Nee, ik krijg vooral terug wat voor huisdieren ze hebben. En wat voor wurmen ze in de tuin hebben. En soms wat voor instrumenten ze spelen. Maar als ik daar als kind had gezeten en mijn ouders hadden ruzie, zou ik dat ook niet zeggen. Dat komt misschien op een orenmanier wel binnen, maar misschien op dat moment net misschien onderwerp van gesprek. Maar we nodigen ze daar wel toe uit, want nadat ze de voorstelling hebben gezien, krijgen ze in de klas groeipapier. Dat is papier waar zaadjes in zitten. En dan worden ze uitgenodigd om dat soort ervaringen op te schrijven en met z'n allen te planten. En dan, terwijl die bloemen groeien, daar zelf ook mee bezig te zijn. Wat mooi. Dat is jouw inzicht, denk ik, van de BN. Ja, het idee is echt om een educatiepakket aan te bieden voor wat is deze manier van muziektheater en wat doen bodemdieren en wat doen gevoelens. En het is een riek programma. Dat hoop ik inderdaad. En Satroela al zei, dat is hier een biertagonkelijk, want wij kennen de BN hinnen, wij kennen ze het zien, maar hun ouders of pakers of beppers, wij kennen wie het zien. Nou, komende vrijdag staan we in het Natuurmuseum. Precies op de plek waar ook die kerstmarkt is, waar u net over hoorde. Oh, grappig, ja. Dus u kunt naar de hand meteen even kerstcadeautjes shoppen. Ja, leuk. We staan daar om 6:30 en om 6:15. Dus op 1 december. En op 3 december staan we op het Broedfestival. En dat zijn echt de kansen dat u het kan zien met uw kinderen. Want verder komen we op scholen en daar mogen geen ouders bij zijn. Oké, dus wees erbij, zoek ik. Hartstikke bedankt, Elea. En ik wens jullie nog een heel soort Willem het spelen van deze mooie voorstelling. Dank jullie wel. Bodemgevoelens. Ik weet net of de man daar op de bank nou ek ontdenken, de bodemgevoelens. Want we zullen het hebben over het merken van Weensum. Get oer